bloemen natuurlijk. Nou, dankjewel. Ze zijn te groot, want jij wordt dan niet meer gezien. Nou, dat is niet de bedoeling. Hou ze maar naast je. Dank je. En we hebben ook een oorkonde. Maar ook die is bedoeld om je aan te moedigen om inderdaad door te gaan op deze ingeslagen weg. En de sporen die je daar neergezet hebt, om die inderdaad ook verder uit te werken en knallend terug te komen. Nou, dankjewel. Alsjeblieft, proficiat. Mijn scriptie gaat over eerste generatie studenten. Dat zijn studenten die als eerste naar een universiteit gaan of naar een hogeschool en dan ook hun diploma behalen. Dus ze komen uit gezinnen waarvan de ouders niet gestudeerd hebben. En die stap blijkt toch best wel moeilijk. Met sociale, culturele en economische kapitaaltheorieën leggen je een heel goed gefundeerd betoog onder je interessante onderzoek. Ja, mijn ouders zijn beide Russisch. De steun van thuis kreeg ik wel, maar het was niet dat ik naar huis ging en gewoon kon vertellen van ja, dit studeer ik, want mijn ouders begrepen het ook gewoon vaak niet. En ja, als je aan mijn ouders nu vraagt van ja, waar heb ik mijn scriptie over geschreven of wat heb ik eigenlijk gestudeerd, ja, daar krijg je geen antwoord op. En ja, dat stukje van een mentor of iets meer van de overheid of gewoon van de universiteit of van de hogeschool zelfs om te zeggen van ja, je bent niet alleen, er zijn meerdere studenten die dit hebben, want er zijn ook meerdere studenten in het hoger onderwijs die van zo'n gezinnen komen. Ja, om daar net ietsje meer aandacht aan te geven, ja, zeer zeker. Ja, absoluut, absoluut. En dat is ook wat ik heb gezien hier in Limburg. Heel veel studenten die uit zo'n nest komen, waarvan beide ouders niet hebben gestudeerd. Die ouders die verwachten ook niet dat hun kind die stap gaat maken. En dat vertaalt zich ook gewoon naar wat die studenten ook voelen. Zij voelen zich dan ook gewoon minderwaardig of ze denken van ze scoren net zo goed als hun medestudenten op wiskunde en op verschillende taaltesten. Maar uiteindelijk denken ze toch van ja, ik ga toch niet die master doen of ik ga toch niet op WO of universitair niveau studeren. Ik kies toch voor een hbo-opleiding. Of soms gebeurt het ook dat HAVO-studenten ook gewoon denken van ja, ik ga gewoon helemaal niks meer doen. Ik ga gewoon kijken of ik gewoon een baan kan vinden. Ja, dat is heel jammer, want dat is ook gewoon verloren talent.